Ik ben geboren in Scheveningen. In een vissersfamilie. Dus vanaf dat ik klein ben, 5, 6 jaar, ben ik al een schelp aan het verzamelen. We hebben een nieuwe soort ontdekt en die is dus endemisch voor Aruba. Die is wetenschappelijk beschreven. En dat heb ik overhandigd aan de minister-president, samen met een schelpje en een oorkonde. We hebben al dit jaar eerder ontmoet, ook met de introductie van schelpensoorten. Endemisch tot Aruba die we gevonden hebben hier. Dus Aruba heeft de meest endemische soorten van de hele Caribiën. Door zijn unieke locatie. Ja, Venezuela, Curaçao, Bonaire. De eerste was in 2012. 2012, dat was een kleine soort, die kwam voor bij Barcadera, achter de gele koortsbescheiding. Leo Ros a visitanos para presentarnos com Cocolishi, que é único para Aruba, é endêmico na Aruba. E depois nós eigenlijk papi com meneer Leo Ros den mei aqui, onde o minister-president regalou e-book ng di história de Cocolishi, ato com arqueólogo ng ahayasa com Cocolishi na tatawaro usa antes como herment pa injang. E door die aqui, meneer Leo Ros e seu colega nang a decidir de chama Cocolishi aqui que é único para Aruba e nomber Caquetio, que é hobby interessante e bonita também para Aruba, que nós temos Cocolishi único aqui nana.